Oh. Here we go. Camera crew. Die zijn te veel. Ja, we zitten nog. First up, the brackets. En nu, rinkerkoler doet de goeie op. Check dat al. Die is 17 vandaan. Ah, die 9. Die is oud. Oh, zalig moeder. Je moet je hand omhoog doen. Voor de hand te werken. Houtjes nog te zijn. En 12 Next up, recovery points. Nee. Ja, dat zijn deze. Found another part. Deze, wel. Lesson learned deep. Not smarter than the guidelines. Niks past op hier, hè? Ready for the center mount for the bumper. Ja, dan deze. Nog eens hier golden op. Dat was aan de 19. Je moet hier even op. Tight like grandma. Eerst 2 hier. 2 is stap B. Ja, de eerste 2 basis 2. Snap je? Door of gewoon? Recht houden. Don't forget your winch. Die eind. Ik heb extra wasjes nodig. 2. Wat ben je mee? Ik kan niet met de fiets. Reading the manual like a pro. F-U. Fuck you. F en U. Ja? Echt, ja. Oké, kostenbankjes eens. Wow, watch out for the camera Rechts van guy. boven helemaal. Oh, skid plates. They come with this bumper. Meanwhile, I'm doing the wiring. Assembly of the front bumper. Removing the old wiring of the stock bumper. Everything sorted in bags is so easy. 3 één kant. Ja. En 3 Dan hebben we er in totaal 6. Ja. Alles. Alles staat erop. Very nice to work with. Adding the parking sensors now. Nou, is de platte kant aan, die moet naar daar. Slim in ingestoken. Ja, zo gaat het ook. Als je gewoon die platte kant pakt. Ja. Pas hem even op, hè. Okay. Nee, ik zie hem ook vastzetten. Hoe is dat gelast? Pneumatisch goed. Goed, dat is goed gelast. Ja. Allee, ja, het is... Adding the license plate holder. Also, the front bumper ACC mount in is done here. Wel vet, wel vet, wel vet. Wacht, hè? Doet je zo? Nee, wacht. Doet u eens terug los. Nee, dat gaat niet. Zit tegen. No comment here.
Dat is ook triest. Hij heeft dat heel mooi verzonnen. Wat heeft de man die? Wat heeft Alles de man die? verzielen. Proper, ja, proper. Mounting the last fasteners and fog lights. Doe dat een beetje, Pieter. Ja, cool, hè. Ze er allemaal heel mooi verzonnen. And we are done. Took us half a day. Ja,